Hoi, mijn naam is Joris en vandaag rijd ik met de Scope S4 A-wielen. Een handgebouwde allroad wielset van het Nederlandse merk Scope. Deze wielen zijn geschikt voor zowel gravelbikes als racefietsen, waarin wielen met brede banden passen. Scope heeft deze wielen ontwikkeld samen met toonaangevende partners zoals TU Eindhoven, TU Delft en Zwalbe. Kwaliteit gegarandeerd dus. Deze Scope SVA wielset weegt 1622 gram en heeft een velghoogte van 42 mm. Deze velghoogte is een ideale combinatie tussen aerodynamica en stijfheid. Dankzij een interne velgbreedte van 21 mm is deze wielset op verschillende terreinen inzetbaar. Er passen namelijk racefietsbanden op van 28 tot 32 mm en gravelbikebanden van 35 tot 57 mm. Vandaar ook de naam S4A, want A staat voor allroad. Een breed inzetbare wielset dus. De velgen van deze wielset maken gebruik van de Local Reinforcement Carbon Technology. Hiermee zijn het aantal lagen carbon rondom de spaakgaten verhoogd. Dankzij deze techniek wordt er gewicht bespaard zonder dat het ten koste gaat van de stijfheid. En rijd je graag tubeless? Deze wielen maken gebruik van het Scope Tubeless System. Een uniek tubeless systeem wat ervoor zorgt dat banden gemakkelijk te monteren en op druk te brengen zijn. Ook blijft de tubeless band hierdoor goed op druk. Dit systeem is geschikt voor alle tubeless banden. Om de lagers te beschermen tegen vuil en water heeft Scope ook haar eigen naafsysteem ontwikkeld. De eindkappen van de assen sluiten de naven volledig af, bovenop de seals die de lagers zelf afdichten. Scope gebruikt hoogwaardige industriële SKF-lagers. Dit helpt om de duurzaamheid van de naven te optimaliseren en heeft als voordeel dat de lagers langer meegaan, ook onder slechte weersomstandigheden. Met welke groepset je ook rijdt, de wielset is verkrijgbaar met alle verschillende Shimano, Campagnolo en SRAM bodies. Geschikt dus voor alle moderne race- en gravel groepsets. Mocht je bekend zijn met het assortiment van Scope, dan kan het zijn dat je ook bekend bent met de Scope RVA gravelwielen. Waarin verschilt de RVA ten opzichte van deze SVA? De SVA valt onder de sportseries, de prijsvriendelijke range van Scope. De SVA is 39 gram zwaarder dan de RVA. De velg van deze SVA is 3 mm lager en de interne velgbreedte is 2 mm smaller. Kortom, wil je de allerbeste prestaties? Dan kies je voor de RVA. Wil je de beste prijskwaliteit? Dan kies je voor deze Scope SVA. Zo, dat was een fijne testrit. Wat je voelt bij het fietsen met deze wielen is dat je gemakkelijk versnelt wanneer je uit het zadel komt. Je merkt meteen dat de wielen goed stijf, maar comfortabel zijn dankzij de brede interne en externe velgbreedte. Dat zie ik vooral als een voordeel. Op grof gravel zou een te stijve, oncomfortabele wielset juist niet fijn zijn, omdat je dan te veel stuitert. Maar doordat je tubeless met deze wielen kunt rijden en dus met een lage bandendruk, filter je oneffenheden van het wegdek eruit, terwijl je goed kunt versnellen door de strakke spaakspanning. Het beste van twee werelden dus. Ook het rijden op asfalt voelt geweldig aan. Zelfs met deze Zwalbe gravelbanden die nu op de wielen gemonteerd zitten, kan ik goed mijn snelheid vasthouden. Ook op hogere snelheden willen de wielen heerlijk door blijven rollen. Ik hoop dat je nu een goede indruk hebt gekregen van deze Scope SVA wielen. Heb je nou nog vragen? Stel dan deze gerust in een comment onder deze video. Bedankt voor het kijken.